ik ben Firoza. Naar de buitenwereld ben ik presentator, zing en schrijf ik liedjes en acteer ik. En achter de schermen ben ik afgestudeerd erfgoedprofessional, beweeg ik in het museale veld. Als jongere Firo was ik wel al bezig met zoveel mogelijk bezig zijn. Het is een soort van, wat is nu leuk en wat voel ik nu? En ik denk voor mij dan de meest oprechte muziek maakt, omdat dat ook eigenlijk alles is wat ik heb. Het Museum van de Toekomst is een stuk toegankelijker op heel veel verschillende manieren. Ik denk dat er lekker ingezet kan worden op zoveel mogelijk manieren van rondleiden toegankelijk maken. En ik denk dat in een open museum gewoon lekker veel rondleidingen gedaan worden voor verschillende groepen mensen. Dat ze veel samenwerkingen aangaan met scholen en dat soort plekken. Dat het ook echt voor iedereen haalbaar is om binnen te komen.